De grootste dief van de buurt woont samen met een politieagent. Het klinkt als een slecht stripboek, maar het gaat om Tigger, een kat in Amerika. Al vier jaar lang gaat Tigger s'nachts op rooftocht en hij komt met de meest bizarre dingen thuis. Kleren, rotzooi en knuffels. Hij neemt het allemaal mee naar huis. Zijn baasje is een agent en ziet de buiten met leden ogen aan. Tigger bracht zelfs een keer een zakje wiet mee in zijn bekje. De agent doneert alles met enige waarde aan het goede doel.